jongen, gastief, iedere dag. Dan die handen, iedere dag. Dit is hoe wij winnen, wij gaan winnen. Harry Kattenbij. Wij zijn de Powerpuppets en we hebben net gedanst, dus ik hoop dat jullie op ons stemmen. Stemmen, kan ze wel stemmen? Nee. Oké, we gaan hamburgers scoren. Hoi. Ik wou nog even zeggen, ons nummer is 06 26 85 33 96. Dus stem en sms.